Whoa, I don't wanna wake up. Whoa. Welkom in Los Angeles, California. Van de opnames van de nieuwe Hydroosjeplaat. Het lijkt er gewoon een woonhuis, maar het is toch echt een studio. Nou, hier gaat het dus gebeuren. Dit is een soort relaxruimtetje. Nou, laten we even kijken in de studio. 1 wow. Miljoen copies van de band Lit. Zebra Head, gouden plaat, platinum plaat, Finger 11, Kelly Clarkson. Het is een heel bescheiden studiootje, maar er worden wel leuke dingen gedaan, zou ik maar zeggen. Het zanghok. Bas. Links, het bashok. Oh, Fred. Waarom zetten ze de bas in zo'n ruimte, Fred? Omdat niemand die wil horen. Fred geeft weer een intellectueel antwoord, zoals altijd. Ik zal het even uitleggen. Het kijken waar je komt uit zo'n bas. En die microfoons vangen allemaal live aan elkaar op. Dat heet overspraak. En dat is wel lastig als je dan bijvoorbeeld de bas opnieuw doet of zo. En daarom zetten ze die in een geluidsdicht hok. Samengevat, omdat niemand die wil horen. De recordingruimte. Room of the Master. Ladies and gentlemen. To control. I have to control these guys. This is the famous Cameron Webb. Cheers. Cheers. That's all he has to say. That's all I have to say right now. Hij heeft onder andere Ignite gedaan, Social Distortion gedaan. Is engineer geweest bij grote bands als Limp Bizkit zelfs. Get the fuck up! We zijn vooral in Amerika op zoek gegaan omdat Amerikanen op een of andere manier een heel open geluid kunnen maken. We wilden weer een nieuwe stap maken met onze band. En ja, in Amerika klinkt weer alles net iets beter. En toen zeiden we ja, het goedkoopste voor jullie is om hier naartoe te vliegen en bij mij in mijn eigen studio op te nemen. Dus vandaar dat we naar Amerika zijn gegaan. Ik heb vellen nodig voor in de studio en nog een aparte rim voor de sneeuw, want die was gebarst. On the other one, I'm sure. I'd have to check on that. Hey, die band van dat liedje van Playmate of the Year. Zebrahead, die oefenen hier. En ze zijn op tour, dus wij bieden hier even wat drumspullen die zij in een repetitieruimte hebben staan. These are good drums actually, these studio kings are really nice. Mm-hmm. Good with drums. To me, it's just when you do the build-up's fine, nothing wrong with it, but to me it'd be more, it's catchier if you look the bunker or kaka kak blacka pa boom pa. Het is echt super gegaan met Cameron samen. Het klikt gewoon en hij is professioneel, maar toch
is het ook gewoon een vrolijke gast die probeert niet alleen hard te werken, maar ook een goede tijd te hebben. En dat is ook belangrijk. Well, we designed it to be like Amsterdam, because we knew you guys would be comfortable, so we built it specially for Marco. As you can see... I'm a prostitute! I'm a prostitute! $50. You gotta get the right feel. Now does it sound better with the lights on? They're too soft. Yeah, I think we should keep this part, guys. What do you think? I reconsider. Oh, it's a good idea. Can I give my answer when I sit in the car? Yeah. Een plaat opnemen lijkt erg leuk, omdat iedereen ziet ons op internet alleen maar lollige dingen doen. Maar we werken zo'n 10 à 12 uur per dag. Dan rijden we nog zo'n 3 uur per dag. Dus buiten studio en een bedje zien we redelijk weinig van Amerika. Ik heb pijn aan mijn schouder. Au, au, au. Ik kan niet links kijken en niet rechts kijken. Daarom heb ik een draaistoel gekregen van de meneer. Hè? Maar waar doet het zeer dan precies? We zijn nu aan het kijken of het nou een spier is. Of dat een spier... Muscle? Hallo. Muscle? Of het een gewricht iets vastzit. Of dat het misschien een ontsteking is in de spier. Pregnant, dacht wel hè? Dat Fred ja. Pregnant was. Ja. En toen was het inflamed waarschijnlijk. Wond inflamed. Goedemorgen. Goedemorgen. Kom eens uit bed. Ja, oh nee, dat gaat niet lukken. Zeker niet voor de camera. Het zat toch in een kamot? Ja, dat doet je benen ook bang voor. Fred zijn schouder zit vast. Zijn nek tot aan de schouder. Tot aan de rug. Ja, ik zat echt te wachten tot hij uit bed stapt. Dat ging echt niet doen. Toen moet ik daar iets op komen denken. Ja, I know. Yeah. Nee, want het ging echt de billen vies natuurlijk. Het begint nog eens. Ja. Hey, als je op mijn rug wil liggen, dan kan ik wel even knoevelen. Misschien dat dan niet even spat van nou. Nee, ligt dan op zijn rug. Op de andere ding dan, de boek. Ja, dan moet ik zeker mijn shirt op. Nee, dat toch niet. En snelle hitters. Frank ziet eruit alsof hij dit al vaker heeft gedaan. Ja, het klinkt wel gewoon. Ja, maar hij blijft je fruit met houden. Wat is dit? Ligt in de kop. Nou, dit mag hem niet weer liggen. Still alive. I think I'm just gonna try one or two songs to see what happens. Okay. See what happens with your shoulder. How did it? It's Ruben, but I'm from Holland. I'm in the United States for a month. Okay. Bye bye. We'll be right back.
gaan ook zeg maar, de backing vocals doen, hè, de achtergrondzangen. En om onszelf zeg maar, in de goede energie te krijgen, hebben we besloten dat we iets willen voelen van het thuisfront, zeg ik. Ja, iets typisch Nederlands. Dus we hebben deze fietsen meegenomen. Pak je die kant? Ja, ik pak deze kant aan. En we hebben ontdekt dat zeg maar, de klankkleur eigenlijk toch een stuk, toch een stuk beter is op het moment dat je zeg maar, iets dat wij op deze fietsen zitten. Sorry. Ja. Oké. Oké, 3 shout-out voor Freedom. 1, 2, 3. Shout-out for Freedom! En je voelt dan zeg maar die warmte. Drunk all day long. What is it, 9 in the morning right now? This is only my 6th beer. Deze jongen hier is Sergio. That's right. Mexican. Sergio. What do you do? Pro Tools editing. I fix things here and there. You fix things that we fuck up. No. No? I just massage them a little. Fucking Europeans. Motherfucker. Eternity starts here and now. I wanna hold it, but I don't know. I'll keep my peace, so be at ease. I'll keep my peace, so be at ease. You know, I would sing it a little bit more as well, because you're coming to the last chorus, and it's almost like here's this bridge thing coming out of it into the chorus. Let's give him lyrics on that. Yeah. Let's let him do that last verse. Yeah. Put the camera chip in your fucking head. That's what it takes! Destroy your vows! If that's what it takes! Ik had niet gedacht dat we na 8 platen nog zo'n heftige schijf in onze lijven hadden zitten. Het is toch iedere keer weer. Ja, we hebben meer dan 100 nummers geschreven. En op een gegeven moment is ook weer de vraag van, wat ga je nu doen? Waar wil je het nu over hebben? Wat heb je nog te vertellen aan de wereld? Wat voor muziek wil je daarbij hebben? Zijn dat niet weer dezelfde 3 akkoorden die je al 100 keer gedaan hebt? En je probeert binnen datgene wat je kunt en wat je wilt doen, probeer de grenzen op te zoeken. En ik denk dat ons dat gewoon weer gelukt is. En ik denk dat je de frisse wind die de Heideroos nodig hadden in een andere omgeving opnemen met een andere producer, gewoon alles anders, dat je dat terug hoort in die plaat. Op dat vrije gevoel. Frans is zijn naam, maar hij doet verdomd weinig goed, toch Frank? Ik word een beetje moe van. Het is Weet je het nou? 3 weken van tevoren de tekst, en wat denk je? Niet naar gekeken in geen seconde. Nee. En dan na take 283... Ik denk dat ik het nu wel weet. Je hebt er helemaal niks aan, maar gelukkig krijgen we subsidie voor, dus... Amateur. Goed, nou. Okay, let's go. Yeah. Yeah. We just told Frans how much we appreciated that he's here. All your government does. All your government does. We hadden een intro nodig voor een bepaald nummer, My Funeral. Het gaat over een begrafenis. En we zochten daarvoor een hele coole, rauwe, rasperige stem van een hele coole vent. En toen zei Cameron, hey, ik heb met Lemmy van Motorhead gewerkt, dat zou de ideale kerel zijn. En heeft hij Lemmy gebeld en Lemmy had zoiets van, dat vind ik eigenlijk wel cool om te doen. Het kuttige is dat het wel per telefoon moet. Want Lemmy is op tour in Engeland. I want to make this phone call. Ja, last me. Here in the other room. Lemmy, it's Cameron. How was your show? Your show good? Was your show good? Was your show good? Hij zei wel aan de kloot. Was your show good? Yeah, it was good, thank you. Where are you right now? Are you in Germany? No, we're in England. Oh, cool. Ipswich. Right on. Are you in London or where are you? Ipswich. Ipswich, okay, I don't know where that is. Yeah,
It's in East Anglia, the right hand side of Britain. Ah, cool, very cool. Yeah, what do I have to say? Basically, here's what it is. It's like you're basically going to be the preacher at a funeral service, basically saying the good things about a person. I wrote out like a rough thing, and you can kind of, when I say it, you can just think about it and just change it however you want. But basically, it says, "We are gathered here to say goodbye to a merciful soul." Hello, Lord. We are gathered here to say goodbye to a merciful soul. Please, we find salvation in God's mighty kingdom. Ashes to ashes, dust to dust. Into the tomb, the motherfucking ashes. Amen. We gaan een doodskist in elkaar zetten. Voor de opnames van de videoclip van My Funeral, heet dat liedje. En Frank, hoe leek het? Ik kan hier wel winnen. Cool. Je zult er allemaal te winnen. Ik vind het een beetje eng hoe het zien. Ja. Okay. Hallo. Nou, trek me dicht, kun je dan weer mee. Ik test de handschoenen, inspecteer de handschoenen. Met een grafzerk en een kist. Huh? En een verdwaalde gitarist op weg naar Hollywood. Ja, voor de eerste shots van de My Funeral videoclip. Het is middernacht. Na een harde dag werken in de studio worden wij door een niet nader te noemen regisseur uit Swollywood nog meegeshowt naar een of andere locatie waar wij nog even wat opnames maken voor een clipje. En actie. Goed in de mond halen. Technical picture of these guys. En actie. Actie. Bye bye you all. Hope you had some fun. Some fun at my funeral. Bye bye you all on this rainy day in fall. Bye bye you all. Bye bye. Bye you all. Nou, het zit erop. De nieuwe Heideroosje plaat is klaar. Ik denk dat wij een hele coole plaat hebben gemaakt. Wij vliegen nu terug naar Nederland. En Cameron die gaat de puntjes op de i zetten in de mix. Zwaai, zwaai. Ik ga nog even hier in de regen liggen. Are you filming? So that's a photo. Oh man, it's for some cars, right? Did it record? People in Holland are gonna see my hairy ugly ass, dude. On the internet, dude.